Wat is het toch met artiesten dat ze altijd meerdere shirtjes meenemen tijdens een clipopname? Want je had een shirtje in het groen, in het rood, in het roze, in allerlei kleuren. Ja, dit is schijnbaar Inno zo. Ik weet het niet. Die jongen zegt neem voor alles neem die wat mee. En nou, dan gaat hij knippen en plakken en doen. En dat is dan wel leuk. Dat mensen dat opvalt is toch een teken dat ze wel heel direct naar zo'n clip kijken. En dat is leuk om te horen. Ja, want ook dat is iets waar mensen zeggen, ja, zijn clips vandaag de dag nog wel nodig? Maar dat heeft zeker impact. Ja, zeer zeker. Want alleen van draaien, dan wordt het al moeilijker. Het hele YouTube en alle NL en noem ze allemaal maar op. Je hebt ze gewoon nodig. En anders dan ga je het gewoon niet redden. Het is een stukje investering van de maatschappij of van de artiest. Maar uiteindelijk moet je gewoon met de tijd mee. En dat is visueel, dat willen mensen zien. Het is afhankelijk natuurlijk van het nummer wat je krijgt. Is het uptempo? Ja, vind ik, moet het er vrolijk uitzien. Maar ik heb ook singles uitgebracht. Ja, daar sta ik met een beetje mist, alleen met de microfoon. En dat doe je een beetje samen. Tenminste, ik doe het samen met andere mensen. Want ik heb nou eenmaal zelf niet de wijsheid in pacht. En dat gaat allemaal in goed overleg en dat gaat goed. Hoe gaat jouw zomer eruit zien? Nou ja, mijn moeder heeft een caravan op Zandvoort. En dat is pal bij het strand. We hebben dan een bootje op het strand liggen. Dus dat wordt lekker genieten op zand. Waar we dan ook de clip hebben opgenomen. Dus zo ziet het daar eruit. En voor de rest, ja, als het goed is, gaan we in september op vakantie. Als het allemaal doorgaat. Gisteren kreeg ik toevallig van Emiel Hartkamp, wie mij produceert, 2 nieuwe nummers opgestuurd. Ja, het klinkt ook weer super. Dus op een gegeven moment zal het moeilijk worden om te kiezen. Maar ja, beter dat je kan kiezen met moeite als dat je niet kan kiezen. Hij blijft natuurlijk niet zo lang op de plank liggen als de afgelopen single, hè? Nee, ik hoop het niet. Dus ja, ik ben hier heel blij mee. Dus misschien is dat wel net dat geluk geweest wat we nodig hadden. Dus misschien moet ik die ander ook wel laten leggen, je weet het niet.